Hein Gerbrand is hier in de kolonie Mano, Chaco, Paraguay. En hij is doorheen gevaren. Dat heet, hij kon niet gewoon welkom heten. Du moet mij welkom heten. Ja. Welkom hier, ja. Ja, hij is bij hem thuis hier. En wil een beetje vragen hoe hij zijn leven gemaakt heeft. Hij is al 82, zit hij, ja. 82 en ze zijn allemaal nog ook bij het hoop. En wat vandaag. En wo is een beetje in leven, wo heeft het aangevangen met de geloofszaken, met bekering en taufe? Ja, ik had verschillende kinderen hingen mee en daar mee. Ook een leerschool, maar zeer leerschool. Maar zoals dat dan weer, zijn we daar gegaan. Ook Bibel en Catechisme en Testament en Bibel. En dat heb ik ook eingebracht. Catechisme uitwendig geleerd, kon ik ohne Fehler abzeigen. En zo, wir mijn tijd dan wat het weer ging. En mij heeft dat al zeer jong aan me geïnteresseerd. Deze arbeid, wat gedaan wordt in een mission, waar we ook thuis, mijn ouderen, een zeer armet heim aan mij gehad hebben. Mijn ouderen waren zeer arm, grote familie. Weet je een paar ook een beetje missionair of wat? Deed je ook al zo'n zaken? Nee, weet niet, als direct missionair, die had ganz veel met zijn familie en die hebben leven. Ja. Toen we geen lachen bezit worden. Wat we in Christel het Allerhuis, ja, en daar ja, hast ja, du die dan en, endlich... Am hem heb ik een zeer christelijke führung gehad. Voordat we allemaal zeer streng waren, moeten we zeer wijs en zeer gelend. Maar dat hem als christelijk, wo ik kon opwassen, veel leren kon. Van de Bibel her. En dan in de jugend, daar hast du dan bekeerd. Jugendtijd, die ik dan schon wees, heb ik mijn jugendtijd thuisgebracht bij 21. En van 20 leid we aan het stijpen. Dan moest we ter tafel en aan het eten reden. En ik weet dat nog, dat die dan zeer streng waren. Dat de vrouwen weer in de Bibelschool, de vrouwen weer in de zingstund. Als de wilden endlich, dat moest nog niet. Dat moest beides niet. Bibelstund en zingstund, dat moest daar nog niet. Dan, nee, dat durf je nog niet. Dat durf je nog niet, maar dan vroeg of vrouwen predigen mee, waar ik ervan hield van dat beides. Dan zei ik plus dat de Bibel, es is toch wel klaar dat een zeer recht en goede ding is. Maar ja, red ik ervan niet. En dan zeiden ze, jo, moesten ze jo zijn. En dat had weer mijn voordeel. Ja, dat ik niet discussiëren durf maken. Weet je, plus de Bibel is toch zeer goed. Nou ja. Du zegt, je had van jong aan al maar de wunsch gehad, toch wat goeds te doen. Wat deed u van de jugendtijd? Oh, ik had... Even zo'n zaken, we dan zeer weinig los. Zeer weinig los. We moesten vol aan met arbeiden, moesten met ons naar de boom varen. Maar al zeer jong. En moest met ook het voor slijpen, met de heng slijpen met assen. Zeer veel arbeid, zeer zware arbeid. Je had allemaal zo een afwasjaren. Maar deed je al in de jugend hier en je aan de Indianer vielleicht met wat konden? Nee, nog niet zo. Nog niet, nee. Goed, dat is later gekomen. Dat is wie bevrieden ons dan aan 61. Nee, aan het 60, nee. En het 60 bevrijd we ons en dan zijn we 1,5 jaar aan de klie geweest. En dan kregen we een gelegenheid op een wist in de wirtschaft te kijken en dan trokken we doorgaan. Dan hadden we een kind, een jong. En daar vangen we dan op de wirtschaft aan. En daar zijn we 51 jaar gebleven op de wirtschaft. En daar hebben we al zeer schwer Johan Hiebert, dat zijn 41 jaar terug. Wat die in Hinger komt dat zijn aanvang, een orkest aan de richting alweer te arbeiden. Dat werd te der tijd weer geen camion, wie een auto, wie voeren met de bus met. Du mag staan door met, also wat weet dat? Zeer veel met gevoerd met Johan Hiebert. Maar 2 weken waren met voor, dan waren dat 2 weken. Dat weer niet 1 week, dat wordt daar, weer 2 weken. Dat we de jongst dan ergens waren en de Gideons nennen. Ja, dat komt später, dat zijn daar de jaar terug. Oké, die deed verder andere zaken. Dus met Hiebert met voor filmenwijzen en zo'n zaken. Met Hiebert allemaal met
Amtszeit mitgefahren. Von Banavista wir eine sehr aktive Gruppe, was Hubert einmal Amtszeit beleiten hat. Und hij wil jaren weer met gaan en we voor jaren met. Maar dan moest mij met een bus metfahren, betaald wo hij arbeitet hat. En aus Paraguay weer dat meer, niet hier in Chaco? Hier komt het zijn. Ja. Orketta. Oké, daar filmen wie ze een programma hebben. Daar best u veel met gefahren. Daar ben ik veel met geweest. Ik persoonlijk nog heel Lothar staat dan, zegt Hubert mal, we hadden immer Mangel an Literatur, da fehlt immer was mehr zum Verdeilen. Da will nicht genug zum Verdeilen. Die Menschen viel was zum Verdeilen. Dann sagte man mal, wer konnte Baumsprenger, wie eine Gideons nennen kommen. Wie dort wie mal mehr Literatur kriegen. Und dann fuhr wir drei, wir haben den Gemeindeleiter an. Und für dem, als er mitgehen konnte, wenn wir uns mal wieder abmerken, seine Gideons nennen kommen. Dan zegt hij, joh, want hij nennen kon, ook dan nennen kon, wat hij ook hier metmerken doen. En hij durft ook niet wils. Hij uitgestelde arbeider weer, en de Gideons durven maar mensen binnen arbeiden, die tijd houden hem voor, joh. Wat is Gideons? Wat bedoelt dat? Oder wat is dat, een groep? Nou, angefangen heb je dat maar met een mens, die heeft dus een droom gehad, en er steeds. Een onkel heeft dat mal gehad, ganz allein. Heeft dat te verdelen? Ja, mal heeft dat te verdelen. Dat hij mal dan heeft hij een aanloring gemerkt. Rick, 4 maart wordt er, Rick weer had zo gedacht. Wanneer hij kon aanloren, niet beheersen kon, dan wordt hij kracht in zich krijgen. Dan had hij een aanloring gemerkt en dan weer van de ganze aanloring einer gekomen. Dan werden er 2 geweest. Dan hadden zij... Zij meest werden zij bij hem opgegeven geweest en dan hadden zij frisch metgevoerd. Dat hadden zij, geloof ik, den vers gelezen waar Jezus ook, waar de mensen met eraf bij de Wasserzool maar een kleine groep gaan, een grote wonen, ja. Nou ja, dan werden dat klaar geweest. Dat met weinig kon God ook wat doen. En dan werden zij er 2 luisteren gewonnen. En dan hadden zij een geschaft dan allebei aanvangen te verdelen. En zo heeft zich dat ontwikkeld, dat is van de... En dat is dan bij Paraguay, bij dem Chaco gekomen en hier kon man en zo een groep dan gaan. Ja, en als een zijn we al een groep. Dat hebben we bloos niemand gehoord, maar dat we al een groep al meerdere jaren. Bij Walde en door allebei met de hechtere mensen door. Ja, verplicht je je voor ins woord, wanneer je in de groep bent? Ja, arbeiden. Arbeiden. Verdelen. Dat is een heftig verdelen. Ik zei amateur mensen aan het velen, niet lieden aan het velen arbeiden. Wanneer we arbeiden hebben, dan hebben we dat wat door bijna schaffen. En hoe deed je de verdelen? We hadden de eerste jaren Wietmeijer, zeer Wietmeijer als de tabelde wat am Chaco verdeeld wordt, daar naar Oost-Paraguay. We hadden een Oost-Paraguay van kant te kant, van uit te uit, meermaal ganz Oost-Paraguay verdeeld. Ja, wo? Bij Schuilen. Schuilen. Schuilen en hotels, militair, gevangenissen en krankenhuizen. En dan bloos de heftetjes of dan Nieuwe Testament? Het Nieuwe Testament. Het Nieuwe Testament? Ja. Ah, oké. Wat ik kennelijk zal hand, je hoort het hem wijzen. Ja. Soll ich das noch Nee, die haben nicht tijd. Ein Wetter, dat ze met een krankenhuis verdelen, ja. Okay. Na zijn blijven, dat ze ligt daar voor de school en militair en dat beziet alles. En dan hebben we nu een soort punten gekregen. Dat is dan bloos voor de politie. Ah, ja. En hij had we eerst maar niet. En zo hebben we, en de gevangenis en allebei hebben we dan nennen en verdeeld, bloos testamenten. Du, also viel als ich weiß, kannst du gar nicht sehr viel Spanisch. Hast du, denkst du dort dann trotzdem da an der spanische Lied? Dat wird nochmal ein anderes Problem sein. Das ist eine Land, ja. Mit vorher kann je ook als deutscher Mensch. En dan, als we dan endlich diesen Raub kregen, dan maar eenmaal kregen we een andere Raub van incarnation. Dat we een Juan Arce, dat we ook al een Gideons groep op. En die vonden om Chaco, want die wel een Gideon waren, hebben we mij daar weer dat tuinen. En dus van onkel van de steeds wordt komen, dan wordt hij door zijn. En wanneer we dan ook door weer, dan kunnen we komen. Dan voor we een feier, zullen ze dat 5 zijn. Maar dan voor we een feier, een incarnation, en Leute schrijven ons dus als aan. Hij vliegt ons op. En ze ons de bedinging, en dat dan schrijven we. En dan had hij een schip hier naar Chaco, dat we de 5, en dan hadden we een kampement rijden. Oké. Je moet een beetje schwinder in de tijd.
Wie viel sind von Deutschland da binnen? Sind hier viel von Chaco binnen in der Gruppe? Ja, 25 Personen sind von da. Ah ja. Vielleicht frage ich dich früh noch ein bisschen, wenn das Mikrofon der Jefst, wo wird das an der Zeit, als sie jung befreit wäre, Kenia hadden, en hij dan al die tijd vielleicht filmen weise voor en nachher lot an de Gideons, magst du einmal mit, wie bestimmt 1, 2 Wege warst und so, wie die das nicht schwer? Ja, das wäre schwer. Bitte da. Ja, das wäre ganz schwer, dass wir dann die Kenia einträchtig und dann hatten wir noch ein bisschen eine Malgerie. Und so, das wäre gar schlecht. Und dann einmal zur Nacht allein sein, Aber du kannst den Joghurt jeden Abend, dass er da ja, über ich habe einmal mitgemerkt. Aber nicht, dass es leicht wäre, wir nicht einmal leicht. Ja. Aber ich sehe froh, dass Menschen bei uns bedenken können, was da hängen wäre, ja. Und dann als Paraguay ist es ja mit Ansicherheit gewesen, zu der Zeit sowieso, wirst du nicht auf und Angst, dass da vielleicht überfallen wurde oder sowas? Nee, das nicht. Aber dann, wann hat er das vertalt, was er gearbeitet hat und was alles war. Wo soll er gewesen werden? Ja, und weil das getan hat, dass er da auch manchmal hat alle Leute hergegangen, ja. Aber das ist ja alle gut ausgefallen. Also lädt ihr dort an Gottes Hängen, dann Ja, wird das gut, ja. aber es bleibt noch anders ewig und ich glaube, das wird das Beste. Ja. Und wo deed dat dan met die finanziële zaken? Wenn du op de Wirtschaft weest en op sehr veel dag onderwegs was weest, ik weet niet hoeveel Kenia had je, moesten alle betaald worden, school en alles. Kommst even runde? Ja, dat is ook een ding. Ik leerde me laatst mal bij hem zelf aan en dag 3, ganz van de onje waar we aanvangen, maar we wisten dat waar we vandaag hier nu weer in La Plata. Dan dacht ik zo, wo heeft het best weer opgegaan. Ik kon me niet denken dat alweer geschafft had. Zoals dat geschafft had. Maar dit krijgt, mijn vrouw moest ik immer zeer dankzij zijn voor, wanneer mij dat mal schwierig zijn, losvoeren. Ik had de tijden, wo ik een kamp had, nu losvoeren. Dat weer een jaar, dat weer immer 2 eerste, wo we met de schaf hadden. Einer die zit voor en de andere zit, ach, dat is niet zo wichtig. Ja, doch, tranquilo, ja. Lottag, ja, nee, met Lothar dan. En dan zei ze dat voortdag en dan zei hij dat heen. Dat maakt me een grote schops muit. Dat was de laatste voor. Maar allemaal bij Wirtschaft, bloos met de akkerie. En dan de fruitusloot met 9 Kenia te laat al. 9 Kenia bij Wirtschaft en die moesten alle leven. En dat kan ik je niet vertellen. We hebben een zeer voordelige verzorger gehad, die voor ons gezorgd heeft. En dan op immer noch gecheckt hat, dass wir zu leben haben und dass wir wiederkommen. Und in der Stadt, da waren wir mal einen von Kalimat genommen werden, der sich voll mal den Tank, voll den Tank hingewiesen und der dort. Aber sonst immer an sie eine Kosten, so wie wir vorher mit unseren Autos. Und ich hatte mal den Wunsch, so sei ja, wir hatten bloß alle 40 Jahre, dass damit 40 mal anfangen. Dann bin ich zu machen, merkt mir das mal mehrlich, dass ich mir nie in Mexikaner haben kann. Doppelkabine. Und dort mehrlich merkt, dass ich mir den haben kann, den weil ich viel für die Ansatte. Das arbeiten. Dort möchte für mich mehrlich. Ja. Das passiert. Ich kann mir den schreiben. Und dann habe ich viel gefahren mit dem. Viel gefahren. Das hat sehr schön gewonnen. Maar dat is een schön Lopez, den ich mit so sehr viel mit den Töpfen gearbeitet habe. Wir hatten Telefonverbindung und uns verstanden wir uns gut. Und ich kann danach wie Pastor, wenn ich mit der Schule weit im Bereich bekannt bin, wisst ihr da auch was. Wenn sie mal irgendwo Beziehung oder ein Verlangen haben, dann wie der Pastor da, ja. Dat gefällt mir aber sehr. Dann sehe ich dann an Twaschen mit Uram Niefeld und Benny Niefeld und Anna Veron mit so einer sehr viel richtig vor. Viel richtig vor, nicht bis die eine steht, ja. Und du bist 82 und fährst immer nach Rüd. Wir sind nach einer Reise mit Helmut Wiebtaub, ich mit meinen Auto und 4 Schüler von Jalvasang an Hus nach La Patria und Feiland schuldig nach nur die Lied da bei der Pastorenlied bei Saibu mit Besuch gefahren. Voor we doorgaan en door de school nog de testamenten brengen van de Gideons uit. En dan traf ik dan nog 8 personen aan van Ascension. En we een schijne bejening door nog. Ja, die had schijne, maar dat van zondag 525 kilometer. Zo was het 3 weer heen ons hadden, dan weer de batterie weer.
Dat leeft hij, ja. Als met 82, wat wordt de touw tjetjars nog metgeven willen, wat hij en leven niet verpassen zullen? Nou, krijg dat. Want de eerste, aan eind, roepen dat, de eerste mondje dat we, hij zegt, je gaat hin in alle wereld en leert het alle veldjaren. In dem Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Und wie soll die leren dat huilen, soll je ook dat dan je ook aan de missionaren worden arbeiden. Over deze verdeling, dat we Gottes verdelen, dat mensen bezeten, dat die uitmaken. Dat bijzonder over deze tijd. Als nu deze COVID-19 aanvangt te jaar, dat we zo dankzij vrouw dat we die arbeid gedaan hebben. Ik wist dat daar ganz Paraguay vele testamenten en je wieder liggen worden. Wanneer ze die betaling genomen hadden en ze angst weer en wat zachter, dan dat wordt lacht, dat kunnen ze nemen. En dat wordt, zeg in 3 kapitel 1:16 zegt, dat heeft kracht, dat er zeilig merkt, alle die dan je leven. Want ze van eenmaal aan je leven lezen, dat kunnen ze picheren, ja. Dat heeft het wordt kracht aan. Meer mensen gezegd, wat helpt je dat wordt uit verdelen voor, want dat kennen zich am Tjammert wieder. Dan heeft die mensen gezegd, dort kümmert Gott sich um. Unsere Arbeit, hij wird nicht kommen, die hier verdeilen, das muss wir tun. Ja. Aber wenn wir das erst verdeilt haben, das da ist, dann können wir 3 vor den Beten, jetzt, Herr, machst mit ihnen Gäste werken, dass die Menschen dort das Wort auch verstehen und lesen. Dankeschön. Meine Freude, immer gewas. Ja, dankeschön, Hein en Gerbrand. En wenn die bestimmt mal zijn am Hotel oder Krankenhaus oder in de kleine Testamenten oder andere Städte in der Schule, dort ist von der Gideons-Gruppe. Und er ist einer davon. Und dort gibt es hier in Paraguay auch. Und wenn ihr dort seid und vielleicht lesen kriegt, dort ist einfach das Neue Testament. Ich bedanke mich, dass ihr Zeit habt und wünsche Ihnen Gottes Segen.